Op camping de Kuilaat is genoeg te doen, maar we kunnen het zelf organiseren vanzelfs. Een race met deze mooie bootjes en mijn kandidaten staan hier al klaar. Ja, op de beeldsteek. Oh, team hier. Kom bij jullie staan. Wido, kom. We zijn nog niet eens over oud. Wat zeggen jullie? Nou, Tim zijn gemaakt. Wido, kom. Wat is jouw naam? Bibi. Bibi, samen met? Wido, hij is een broertje en zusje. Broertje, zusje. Mooi. Wat is jullie tactiek strakjes? Gewoon zo snel mogelijk pellen. Zo snel mogelijk pellen. Team 2. Wat is jouw naam? Annabel. Annabel? Twan. Twan. Broer en zus ook. Ook broer en zus. Dit is toch een spannende familiewedstrijd. Ja, op de beeldsteek. De boordjes die liggen hierachter. Je beginnen hier. Je tot Aline. En weer weer om. En je moet hem op dat heuveltje daar rondtikken. Dus de boord moet op het zon. En op een heuveltje kun je hem rondtikken. En de winnaar krijgt deze mooie Omroep Friesland zinnenbril. Zijn jullie er klaar voor? Ja. 3, 2, 1, start! Ik ben nog erin. Kom op jongens! Ja, maar alleen maar hoog, maar als je maar... Lenny, valse start zeggen ze. Ja, zal ik het bij de SK zeggen altijd. Hier rek hoor. Doen we het nog een keer roer of zetten we gewoon erop? Ja, ze moeten gewoon trots zetten. Hè. Broers, zus, families, team, elkaar is gewoon strijd. Ja. Je moet er zo gauw mogelijk in. Broer, zus, altijd spullen hè. Altijd. Hey! Hey Lenny, ik geef even de triet kwijt, waar wie er nou eerst? Ja, deze twee hè? Hé jongens, wat vinden jullie van? Jullie hebben gewonnen. Leuk. Geen goede race hè? Ja, jullie tactiek kwam goed naar voren hè? Zeker weten. Want volgens mij gingen jullie niet helemaal tegelijk peddelen soms. Kan echt. Ik kan En nou, de verliezers, ja, hij kan al niet tegen zijn verliezen, wel je broer. Ze spelen vals, dat is het antwoord. Ja, hij is de beste. Dan mag ik aan jullie de zonnebril overdragen. Wie gaat de eerste opdoen? Ik Zo. Staat je prachtig. Kijk maar even. Mooi hè? Top. Mooie zonnebril hé. Ja. En jammer dat de zon hier schijnt. Lenny, de wint toch twa. Ja, ik hou even niet op Ellie te campen. Ellie op. Licht. Omdat het daar donker is en hier licht, komt het misschien daardoor. Hoe vet is dat hè? Vet. Mooi man, zijn jullie er blij mee? Zeker weten. Top. Ja, dankjewel. Wedstrijd dingen.